In de wat lettere Franse stijl die ik hoofdzakelijk bouw, daar wordt de kostmaker van linehout, het stemblok van iekenhout, het jongblad van fichtenhout, de kammen van kersenhout, toetsbeleg van ebbenhout, woppertoetsen van parrahout. Maar ik een Italiaans klaversymbol bouw, daar zit dan cipressenhout in bijvoorbeeld, of cederhout. Ben ik van instrumenten die worden helemaal van nutenhout bouwd. Die klavigorden die ben altijd van nutenhout. Er heeft verschillende stijlen klaversymbels. Er is een petit Franse stijl, er is een wat lettere Franse stijl, er is een Italiaanse stijl. Ik heb petit en wat letter. Nou, al die stijlen die dicteren wel een bepaalde opbouw. Maar het houtworst broest bepaalt uiteindelijk de dikte van het materiaal was daarin stopperst. Wat essentieel is in het bouwen, dat is dat het op de oude manier dorst. Dat al die oude processen terugrinst. Een hele riegel instrumenten moest bestuderen en dan juist er een bepaalde structuur in. Die bouwers vroeger die experimenteerden natuurlijk ik wel en er moest een beetje terug in zijn. Nou, daar begint het mij terug die te verplaatsen in een antieke bouwer. En dan moest het gebruikmaatje van de materialen die zei ik broekten. En als het even kan, moest die materialen ik op dezelfde manier bewerken. En natuurlijk broek ik niet machines, want ik heb net een aantal mensen die voor mij planken schaven. En als die planken dan kleer binnen, dat ik daar dan verder mijn werkje ken, dat je vroeger was. Maar ik heb mijn knechten, zeg maar, die staan hier om me heen. Bepaalde dingen kerst ik wel machinaal dan, maar bepaalde dingen die moest dus absoluut net machinaal doen, want dat heeft invloed op de klank. Als een jongblad bijvoorbeeld met de hand skaafst, dan krijg je er een orenklank van dan wanneer als dat squorres met een squormachine bijvoorbeeld. Dus een keuzemaatje, wat mij nog machinaal en wat moet met de hand. Dat is dus ook heel belangrijk. Ik heb orgel gestudeerd en klaversymbol en ik heb een instrument nodig om te studeren. En ik heb geen geld om een kant-en-klaar instrument te kopen. Dus ik heb een bouwpakket gekocht. En dat wordt mooi. Bij dat bouwpakket moest ik nog een hele soort dingen zelf doen. De wanden die wien wel kleer, de kromme wand die wel boegt. Dus dat koest haar in elkaar limen. Maar het jongblad bijvoorbeeld, dat wie een vrij dikke plaat. Al die strookjes hout die wien wat in elkaar liemt. Maar ik moest het zelf op dikte maatje en dat fascineerde me zo verschrikkelijk. En toen waren er 2 studenten die mij vregen of ik voor hun zo'n instrument bouw, hoe ik zo'n bouwpakket. Nou, dat heb ik dient en toen woek ik los. Het roege werk, dat vind ik geweldig. En het meditatieve van, nou, laten we zeggen, 180 keer dezelfde handeling dan als een twakkelwiers instrument heeft, maar 3 registers. Dan moest honderden keren dezelfde bewerking dan. En dan rakkest in een bepaalde flow, een bepaalde trance. En dat is een heerlijk gevoel. Het gevoel van heel stil wezen en heel rustig. Verboend wezen, zeg maar het werk was dorst. Dat is het mooiste gevoel wat er is. Ik ben de veren aan het prepareren die ik broeken zal om de plektra
van te maaien. Dat zijn de pensjes die de snaren ontakkelen. En die hel ik uit deze veren. Dit is een meeuwenveer. En die zie ik langs de zeediek. Daar kan ik het zwarte gedeelte van broeken. Net helemaal, want hoe dichter als bij de pen komt, hoe harder het materiaal wordt. En hij heeft een bepaalde boegcurve kerstbroeken. En als het te stier wordt, dan wordt de klank veel te agressief. Het vervelendste van klaversymbelspielen is dat je altijd ontschouwen. En als je een concert kleren hebt, dan was ik graag snel naar de kroeg. En als het een klaversymbelconcert jou is, dan ken dat net. Want dan moet je sjouwen en dat moet in de auto, dat moet naar huis. Een klavergort, ja, dat kerst onder de eer, kerst dat mij nemen. Hij moet een beetje rechter nog. Hij moet rechter. Dit is het. Ja. Inderdaad 80 centimeter van het eind. Ja. Zullen we nog een keer? Ja, en straks is die langer, hè? Oh nee, maar dan... Is hij langer? Nou moet je hoger. Echt heel hoog. Nog hoger. Ja, dus het karretje moet weg. Ja. Dit is het. Op een van de dagen dan hel ik die planken eruit. En dan zag ik er nog om op een mal te spannen. En dat is een heel avontuur. Want als dat net snel was, dan is die planken weer zo oud geworden dat het brekken kan. Daar heb ik hulp bij nodig. Mijn vrouw en mijn zoon vaak. Kun je ietsje hoger nog? Ja, het moet hij niet een keer goed. Kerst net opnieuw beginnen. Kerst hem net weer omstopje in die stoomkisten, want dat is de eerste kromming die hij zal maken, dus krijgt hem er net meer in. En moest hij niet een keer terug. Hè? Ja? En hij moet ik rug op de mal komen, want dan heeft er een rare torsie in. Hij zit er scheef op, maar die corrigeren we wel. Nou, dat komt even krek. Deze kant uit. Ja, nou mag je buigen. Oké. Goed zo. Buig maar door. Ja, buig maar door. Maar stoom erop zetten. Creëer jongen. Dat is een prachtig leven, ja. Ik zoek net oors wollen. Het Beatlekoor ik moet altijd verschrikkelijk voorzichtig met mijn handen wezen. En ik moet soms hele zwiere dingen doen. Zwierhout. Hè. Er zijn eikenhouten platen bij. Die zijn 4 centimeter dik. En 50 centimeter breed en dan 3 meter lang. Die moet ik dan door de machines heljen. En dan heb ik een paar dagen later een concert bijvoorbeeld. Nou, dat Beatlekoor. En als ik in de werkplaats ben, werd ik behoorlijk wel wat druk op stiert. Want ja, er zijn klanten en die willen net al te lang wachten op hun instrumenten. Dat moet ze wel, maar ze willen het net.
Dus daar zit wat druk op die werkplaats. En als ik daar dan aan het werk ben, dan denk ik van... verrek, ik moet eigenlijk studeren, want anders komt het in het weekend net goed. En als ik dan aan het studeren ben, dan denk ik van... ik moet eigenlijk naar de werkplaats, want... straks dan belt die klant weer en dan wil er weten hoe vier het is. Dat is heel vervelend. Maar... ja, die combinatie van die twee vakken, dat is geweldig. Ik ben 2 levens die leeft in één. Nou, dat is geweldig. Het voedt elkaar ik. Want ik bouw als speler. Ik bouw vanuit de ervaring die ik als speler heb. Een instrument moet gewoon lekker villen. En het moet los in zijn veld zitten. En het moet dwingend wezen. Het moet die dwingen om op een bepaalde manier muziek te maken. Als ik een soort studeren moet, dan stiet de bouw wel eens even stil. Dat was een paar weken. En ik heb wel eens projecten diend. Dan moest ik zelf van studeren. En dan stond de werkplaats wel eens een paar maanden stil. Maar normaal sprutsen zit ik op een gemiddelde van zo'n 2 instrumenten per jaar. Als ik 3 uur studeer en ik in de rest van de dag naar de werkplaats, dan kan ik 2 tot 3 instrumenten per jaar bouwen. De bumbouwers die zetten hun prijzen op het internet. Dat doe ik net. Ik wil dat mensen bij mij komen zonder dat ze weten wat het kost. Dan weet ik zeker dat ze bij me komen omdat ze een instrument gehad hebben en zo'n instrument keepje willen. En voor die mensen wil ik bouwen. Ik lees lezen op een reclamebord als er een VW Golf cabriolet verkeepje kerst. 4 keer ook heb ik een vraag gekregen wat mensen bij mij in de leer mochten. En toen wie ik er net aan taal en toen heb ik dat afwezen. Ik zou het nou net meer afwezen, ik zou dat nou wel op ingaan. Er zijn orenbouwers die hebben wel leerlingen en die jouwen dat vak wel terug. Dus of dit vak uitstijgen zal, nee, dat leer ik niet. Maar voor diezelf ja, is het jammer dat de dingen die staan ontdekt of de dingen die het belangrijk vindt, dat is dat net kwijtkerst. Dit is mijn eerste zelfmaken klavecimbal. Ik heb me nooit verkeepje kennen. Wel heel vaak uitliend, maar ik ken hem net voordan. Dus het bouwen terug, ik regelmatig een instrument werd naar je snaren opmutten of met de intonatie van bijregelen weer een mut of een hele nije intonatie. En dat binnen dingen die slieten, ja, die moesten we even vangen. Nou, ik denk dat ik een hier of tolen weer. Dat ik een leraar hier die hier thuis een klavecimbal staat, een pedaalklavecimbal en hele enthousiaste, bevlogen muzikus en ja, die nam mij mee naar zijn huis. En die spelen daarop. En ik speelde daar op. En toen weet ik nog dat er knapte iets of zo. Dat ik dacht van, dit is het. Dat heb je nooit wel loslaten.